Hallo allemaal, daar Hallo. zijn we weer. Hoi. En wat doen wij vandaag? Vandaag gaan wij jullie onze top 5 van onze mooie, leuke en fijne aanpassingen laten zien of laten horen. Wat wij hebben gedaan in onze camper. Ja, dat doen wij met een hele grote groep. Wij zitten ook aangesloten bij Vloggers United. En dat is een groepje van vloggers over camperaars. En wij gaan allemaal tegelijkertijd deze video maken. Een top 5 van camperaanpassingen in onze camper in 5 minuten. Ja. Dat wil niet zeggen dat er voor en daarna dat dit wel wat gekletst kan worden, maar een minuut per onderdeel. Wordt weer een mooie uitdaging. En dat doen we met een hele hoop, dus jullie hebben dan heel veel ideeën, hopen wij. Dat doen wij trouwens samen met Camper Douw, Ja. Happy Camperkoppel, Adrian Tour, Heesjes op Wielen, Vandaag de Dag, De Mazzel, Toffen met de Camper, ja, en wij dan natuurlijk. Ja. Dus dat is echt een flinke groep waar jullie hopelijk heel veel ideeën van af gaan doen. Nou, we hebben er weer zin in, dus we gaan beginnen. Ja! Nummer 1. Nou Dennis, zeg het maar. Dat is mijn levelsysteem. Ik ben super blij met het levelsysteem onder onze camper. Een dure investering geweest en iedereen zei van joh, dat is een accessoire waar je eigenlijk nooit meer zonder kunt. En daar ben ik het helemaal mee eens. Ja. Het is zo fijn om de camper ergens neer te kunnen zetten, op die knop te drukken en je bent klaar. Je bent helemaal waterpas, je bent stabiel. De ondergrond is ja, niet meer van belang eigenlijk wat dat Je betreft. doet ook niet een beetje zo wiebelen meer in de camper, Nee, ook niet. Nee, ik vind het echt een super oplossing. Ik zeg al, het is wel duur, dus als je het wil doen, doe het dan meteen in het begin, dan heb je het meeste profijt van. Ja. Wat mij heeft verteld is dat het systeem waar wij onder hebben zitten, wij hebben van EP trouwens, schijnt mee te kunnen naar de volgende camper. Dus ja, het is dan geen verloren geld, dan zat ik hem denk ik toch ombouwen. Maar we hoeven voorlopig geen nieuwe camper. Maar voorlopig nog niet. Maar wij zijn alle twee er heel erg blij mee. Ik vond in eerste instantie het een beetje onzin, maar super, Ja. super aanpassing. Zeker weten. Nummer 2. Nummertje 2, ja, daar ga ik mee beginnen. USB-aansluitingen. Wij hebben overal in onze camper USB-aansluitingen hebben we laten plaatsen. Hartstikke makkelijk, want dan zit je nooit te denken bij jezelf, waar kan ik ergens inprikken? Of als iets al ingeprikt is en je denkt, oh ja, ik moet eerst even wachten tot dat gedeelte weer is opgeladen. Dus ja, ik vind het super. We hebben de camper, er zitten wel wat vaste USB-aansluitingen meestal in een camper in. Maar wat wij hebben gedaan is, we hebben nog wat dingen bijgezet op plekken waar we denken, nou hier bij de eettafel, bij nachtkastjes bijvoorbeeld, dan kun je je telefoon zetten om op te laden. Bij het aanrecht, boven bij de tv. Het boven het paneel. Ja, bij de ingang van de bedieningspaneel. Ja, daar heb ik ook één, daar heb ik zelfs twee, want daar heb ik één normale zitten en eentje hebben we ingebouwd met die Power Delivery 3 ampère. Oh ja. Voor het internet. Ja, dat is gewoon echt... Ja, hartstikke makkelijk. Dus wij weer helemaal blij. Ja. Helemaal blij. En dan hebben we natuurlijk nummertje 3. Nou, nummer 3 vind ik, dat is een hele bijzonder. Heel veel mensen weten niet eens dat kan. Dat is een stoelverlaging. Oh ja, ideaal. Ja, wij hebben zeker. een integraal camper en het probleem vind ik dan zelf met integraal campers is vaak als je daarin gaat zitten, dan kijk ik met, ja, net tegen de rand van die verduistering aan, dat bij Fiat. Bij Ford is dat niet en bij Mercedes geloof ik ook niet, maar bij Fiat is dat heel erg. Omdat die stoelen, daar hebben ze gewoon een draaiplateau op gezet en daarop zit zeg maar de stoel gemonteerd en daardoor komt de stoel wat hoger te zitten. Ja. Dat is best wel een stuk. En daardoor zit je ja, niet meer lekker met de voetjes aan de grond. En ik heb dus dat ik daar tegenaan kijk. Nou. En je hebt een makkelijk uitzicht gewoon ook wel ondertussen. Weet je, ja, het is fijn. Ja, toch? ze hebben dus speciaal dat frame waar die stoel op staat, dat kun je vervangen door een lagere frame. Er is wel de ombouwtje weg, maar ja, dat ziet niemand. Dus dan zit je lager en eigenlijk zit je dan met de voeten goed aan de vloer. Je kijkt goed weg, want je hebt echt geen last van het ding. En met schakelen zit je precies op de goede hoogte. Dus ik ben daar super content mee. Super blij weer mee. Super. Nummer 4. 4, dat is alweer bij 4, hè? Oh. Ja, het gaat hard. Ja, nummertje 4. Moest ik even over nadenken. Waar was het ook alweer? Cabine-isolatie. Cabine-isolatie. Wij hebben aan de zijkanten hebben wij dat allemaal geïsoleerd. Volgens mij ook bij de voetenkanten, toch? De vloer, Bij de voeten, deel, zijkanten van de deuren. Ja. Waarom is dat nou zo fijn? Het is heel vaak ons opgevallen dat toen we het niet hadden, dat er heel veel kou uit die deuren kwamen. Ja. En dan zat je vooral in de winter en dan is het wat kouder en dan voel je het expres. Dus ja, hartstikke fijn. Ja. Heb jij nog iets anders wat je me erbij moet vertellen? Nou, ze hebben dus bij ons een extra mat onder de vloer neergelegd. Ja. In de deuren hebben ze isolatie gemaakt, dus echt in de deuren. En dan hebben ze dat voeteneind, dat deel, wat dus naar de motorruimte toe gaat. Dat schutbord of zoiets heet dat geloof ik. Er zit ook een hele
hele isolatie, ook allemaal door. Zelfs bij de pedalen is het helemaal dicht. Oké. En ja, dat scheelt zoveel in temperatuur, omdat wij vooral, ja, we rijden ook in de winter. Ja. En die cabine is toch vrij koud altijd. En als het goed is, heeft Dennis daar ooit een filmpje over gemaakt, dus zoek het op. Dat is Ja, hartstikke zet ik leuk. even neer. Ja. En dan komen we natuurlijk weer bij nummertje 5. En En dat ben ik het LPG-systeem. Ja. Voorheen altijd liggen leuren met gasflessen, los en omwisselen. En dat ging in Nederland eigenlijk altijd wel goed. Want je hebt een bepaalde fles die je kiest en daar werk je dan mee. Maar zodra je de grens over gaat, moet je denken, oh ja, wacht, hier hebben ze zulke flessen, dan moet ik die omwisselen. Of van tevoren zorgen dat je genoeg hebt, dat je niet hoeft te wisselen. En volgens mij hebben we wel eens ooit een keer gehad dat we een hele oude fles terugkregen. Denk, ja, dat is ook dat is het niet. wat dingen. Nee. Dus, Dus toen, toen we deze kochten zat er een LPG-installatie in, gelukkig. Een goede, met 80% vulling. Alleen je hebt een binnenaansluiting. Dus wij hebben laten ombouwen naar een buitenaansluiting. En ja, ik weet het, het is niet overal toegestaan in Nederland om te vullen aan de buitenkant. Het LPG sowieso niet. Maar voor de rest van Europa wel. En dat gaat eigenlijk altijd goed. En ik vind het zo fijn dat je niet hoeft te wisselen. Ja. En overal gas kunt tanken. Echt, ik vind het super. Nou, we zijn er al volgens mij weer helemaal doorheen. En dat waren ook 5 minuten volgens mij. Jongen, Dus volgens mij heb ik het best gaat goed snel. gedaan. Ja, het gaat snel. Nou, Superleuk toch? ja. Wat zullen we zeggen? Nou, ik zou zeggen, vond je ons filmpje leuk? Want ja, wij hebben er eigenlijk niks meer over te vertellen. Er zijn nog veel meer dingen die we eigenlijk hebben aangepast. Maar dit zijn de mooiste 5 leukste aanpassingen die we hebben gedaan aan de camper. Ja, ik vond het wel lastig om er 5 uit te kiezen. Want vaak zijn ze wel heel technisch. Ja. Dus het is, ja, dan heb ik er heel veel over te vertellen. Maar ja, dat is altijd even een beetje lastig en een beetje een one-man-show over maken. Ja. Dus we hebben een beetje gekozen van, nou, welke vinden we nou echt makkelijk aan te passen. En misschien ook iets voor jullie natuurlijk. Ja. Dus hebben we deze 5 gekozen. Ik ben heel erg benieuwd waar de rest me aan komt zetten. Ik ook. Misschien dat we wel sommige dingen hetzelfde hebben. Dat hebben we geen idee, want we maken het onafhankelijk van elkaar, zonder overleg. Ja. En heb je deze video gekeken, klik dan op het knopje volgende. Dan kom je hopelijk uit bij een van de volgende. We gaan dat met de 7 man doen, dat is echt superleuk. Ja. Dus voor nu zeggen wij weer tot ziens en groetjes. Tot de volgende. Tot de volgende. Doei doei. Doei!